Ah, goedemorgen. Ik had graag een haringtje willen consumeren. Ja, zeker meneer, dat kan toch. Zijn die goed schoongemaakt? Goed schoongemaakt, maar ze komen net het bad. Oh. Ze komen net het bad. Ze hebben nogal een vreemd kleurtje, moet ik zeggen. Ja, ze zijn een beetje geschrokken, meneer. Oh. Van de atoomproeven in de oceaan, voel u wel. Oh ja. Maar prima, meneer. Zo, nou geeft u die dan maar. Okay. Had meneer een harde, een zachte of een halve zachte willen hebben? Een harde graag. Een harde? Dat is nou gek, hè, meneer. Waarom? Ik had u geschat op een halve zachte. Oh, ja? Ja. Ja, goed, dat kan me niet schelen. Nee, nou ja, goed, maakt u toch niet uit, zeker? Ik bedoel, nou, het scheelt een hoop werk. Een hoop werk? Ja. Maakt het dan verschil of u een harde of een zachte schoonmaakt dan? Ik heb op het ogenblik alleen maar harde haringen. Oh. Dus als meneer een zacht hart wil hebben, dan had ik er eerst eentje een half uurtje moeten masseren. Voel u wel? Oh ja. En dat is het hem. Zo, zeg meneer, frictionnetje erbij? Ja, graag, ja. Dat zijn twee kwartjes, meneer. Zo. Dat is altijd lekker, een haringje op zijn tijd. Jawel. Mag ik dat hier neerleggen zo? Oh, oké, alsjeblieft. Fijn. Pak je maar bij de zijde hoor. Ik dank u zeer. Nou, eet smakelijk. Hey, meneer, wat doet u nou? Ik ga hem eten. Ach meneer, zo bederf je toch het zeebanket. Je rookt een sigaar toch ook niet over het was? Nee, kijk, dat moet je zo doen. Je pakt hem als je staart, je houdt hem erboven en... Oh. Dan moet je een haar eten. Ja. Alsjeblieft. Wat moet ik daarmee doen? Wat moet ik? Ik sta hem net voor te doen. Kom, recht erboven en erin laten zakken. Ja, maar u gelooft er niet dat ik dat nog opeet, een halve haring. Accepteert u niet, eet u de rest dan ook maar op. Nou, ik ben al lief aan meneer. Ja. Ja, zeg. Dat was een beste, meneer. Ja, dat geloof ik, ja. Dat is lekker. Zo. Dat is een goeie. Ja, dat is een goeie, maar... Komt er nog wat van? Krijg ik een nieuwe? Een nieuwe? Ja, u hebt mijn haring opgegeten. Uw haring? U hebt hem zelf van mij gegeven, meneer. Helemaal niet, man. Ik hoef toch geen halve haring te accepteren, zeker? Nou ja, misschien ben ik moreel verplicht u een half te vergoeden. Ja. Maar ik verkoop alleen maar hele, dus... Nou ja, weet u wat u dan doet? Geeft u me dan maar een hele voor half geld. Nou, u bent wel een doordouwer, meneer. Ja. Maar oké, u krijgt een nieuwe maar. Graag. Moet die gestoffeerd, meneer? Ja, even een uitje erbij. Nou, dan krijg ik nog een kwartje van u. Dan krijgt u me bijna een ander. Nog een kwartje. Zo, mag ik dat weer niet meer leggen dan? En meneer, u weet het, hè? Ja, ik weet het. U houdt hem er zo boven. Ja, ja, ja. En als hij heen en weer gaat, meneer, hè, dan moet u even dat doen, kijk. Zit. Houdt u met de tong even stil. En dan glijdt hij zo naar binnen, alsjeblieft. U bent gek. Wat nog gek? Je bent stapel gek. Pak hem aan, man. Ja. Hey meneer. Of hij niet zijn paraplu ook nog? Ik loop niet echt in de regen. Neem een haring met een ei of een plakje zuur. Iedere mensel planken mee, dat kuurt je binnen het uur. Wat dacht je, ieder die een haring eet, die zingt met heel de rest. Ja, met een haring en een uitje voel je je de best. Wie maakt me los van die zon als die beharing? Ach, een dikke waterschade kan geen kwaad. Ja, heus mijn haring is voor u een openbaring. Ik vind met de beste waren bij in de straat. Ze zwommen eens in scholen, maar dat hindert niet. Omdat je van de schoolverband geen fluit meer ziet. Doe pak hem bij zijn staart, hij is zijn geld al waard. Geef vent die haring, haring even uit. Oh, neem een haring met een ei of een pakje zuur. Iedere menselijk mankement, dat kuur je binnen het uur. Wat dacht je, iedere die mijn haring eet, die zingt met heel de rest. Ja, met een haring en een uitje voel je je de. Oh, ja, met een haring en een uitje.